sabi pede lutude, ya sabi pede bakade. Kintaki angabagi. No, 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 no. Pede lutude, pede bakade. A Kintaki dei kataki direct jere. Pede lutude, pede bakade. Dat water is toch essentieel? Pede bakade. Pede lutude, pede bakade. Bagi di dea so baka anga Kintaki. Baka kolio baka. Ekonemu boko. Baka mane polio baka. It's nonsense. Wang mooi sweetie, fris, nice. Odi. Me bali komoto aina studio voor Associé Radio. Die de gevestigd na Rangulam weg. Ode aso ti de baka voor do akintaki na yu na osunanda. Die de heel mooi rustig zijn radio. E volg sang ego anga sang e kong. En te taki aba akintaki na programma die egi allading laatste informatie voor na Konde, Sandy Musabi en zeker we me kamo taki alla you je kishing baka helemaal compleet. Bala fer de aso te de aina kintaki en mie balio di go aina la joku kofusana. Ala den pasi, ala den birdi. Zelf te godo a higo tapu me sena odigo. Leje ke fami gwenti ala yo te mistar dan mi abi mi fasi fa miegi sama ala sama inka kiti. En ala sama di denanga budu funati. Ilasi wan lobby wan fi ijanga sari. Wifu Kintaki associate team ewinsi ka kiti. Beterschap en taki alasango boom anga alasi tegodo na beli fu na lobby wan fi. En taki alasani waka sita sonde jugu anga tobi. Wabe wanyenso ma konso ko kai gado da uteyati dan upotika kiti daudu sanjo mudu gina sama fu de la slibi. Ala sama dija siki bedi me wensi beterschap toe in kombete imtoa sama di bede baka de metake sama di bede baka na gosonto sama di be de en fa mama of gadu sende kong ibe de kern gezond precies zo je moet kon gezond baga funanko mi bige denk je desma sa de ook toen na corona alla desma die ook toe beterschap toe gewenst alla desma die de anga la ding tata zo toe siki nogmaals beterschap en taki imu konguzon to baka en 100% kerngezond imu de nog steeds alasama di tapu wan gambigi yali tide ifenu wan boom wan sama fi fu yali iwini wan money iwini wan wagi ifenu wan boom noem maar op. Rawi sisang ivenetide gefeliciteerd en vooral de wan die toon mama voorstong of toon papa voorstong of die toon mama of papa baga de wan die toon mama nga papa voorstong welkom aina solugu wereld welkom aina gon tapu di moet ik verantwoord of i picking en de wan die toon mama of papa baga voor de tweede, derde, vierde of 10e of 12e keer baga gefeliciteerd. Gefeliciteerd, mim winzio. Dus zo asanyego. Sowieso, Audi miesenego ainyala joku kwete nog steeds. En oles peki konde masa, de les peki konde masa, ja komt taking zo. Ding les peki konde masa. Want na sefu okanisi da wabi sigisi
En temi taki okanisi dana ala de bus konde piking en na se fu dengi mi asabio mende ma ala den konde ma sa fu dengi se fu bala odigo. En ta sama taki ama okanisi na wan nei temi taki okanisi da mieteli de sama fa luku pamaka njuka sa maka matawai quinti ala de ta wa mo eke kotika sa chichi noem maar op ala de wape behoor ondo wan den gama dim kaina hape. Dus Audi egona la se. A gas voor mi di mi abe in studio amando kaba. Kande efi kayepim assister ya adati kwami dise. Amando amia studio. En sowieso mi otakian a gas voor mi. Amang na wan flexi man. Amana edemaf NJ promotion. Alanga mi aye NJ promotion. Dadelijk wo yes op zeggen NJ promotion. Dat die ook toe. Amana himaf NJ promotion. Amang ook toe na amang sabe tampu baka maron kopa. Mino sap zeggen maron kopa. Maar wo yala desana pe dadelijk. Is niemand anders dan meneer Yuku mi abia studio. Mino sabef na Nico Yuku. Of na Joseph Yuku. Mama na Yuku. Ano Yuku ya ma Yuku. Mi cameraman muko assister mi ya zo. En kom mi luko op ya ma pede. En zo weer we. Let je fai sabi atelier Lolo en voor jou mi gona gas voor mi. Ja. De corona gevallen omutang eluko ding want te wetaki aba a corona gevallen dan mi shitaki na wang kode sama besmet afgelopen 24 etmaal en wansama lasi libi. En asama sorry, mim taki wansama lasi libi en wansama besmet, maar wansama lasi libi door corona eside. Asama ape benema pa ini Slans Hospital. En anga lasi fieng da kondo waundo sebi tentina sebi sama di lasi libi. Fu na siki yazo. Nataku ziki corona. En is de ook toe, de man doet 55 testen uit. En uit de 55 testen, dan 54 bij de negatief. En dat want taki wan sama namo bij de positief, wan sama lasi libi, wan kisha ziki. En ting sama de genezen voor na ziki yazo. Josomo kan de wogo in tapapisi nape. Maar mi abi meneer Yuku in studio en na trainer voor Inter Mungo Tapu. Wan voor ding top team voor Asana ja zo. En amang na huidige trainer. Meneer Yuku, welkom in jouw studio. Ai welkom. Gigatani voor specie me bari aladen arkiman lukumang. O abi jodito. Oké, ja. Kan de Lilby even, kan je hem even een microfoon van man? Ja, je hebt hem even een microfoon, want ja, dat impet juist. Ja. Oké. Mooi. Meneer Yuku, nogmaals, welkom in jouw studio. Ja. Midoro. En me bali ala alikimang, ala lukumang, wan bijodito. Oké. Meneer Yuku, na tase, fai gwanga gezondheid. Ai go mi no makraken. Isabi, sportman. Da altijd theorie kana bepaalde sani. En je hoort skin fit. Oké. En na tase alasani, dus als skin de fit, ondanks wat bij man sport. Ja, dat is een mogelijkheid voor Olise even individueel bezig. Dus dat is me doen.
Oké, nata se even mijn actie. Olanga kabay de trainer voor Inter Mongotapo. En 2 jaar. Het toejari de trainer jaar voor ongeveer, Inter ja. Mongotapo. Oké, afgelopen jaar even taki toejali de training, wan jali train strak, wan jali pe sporta be do. Afgelopen jaar eerste jali die train Inter Mongotapo. Sana de succes die boek. En met de Inter Mongotapu. De tweede ronde en je competitie. Toen heb ik slecht. En Inter Mongotapu, de maar bij de 8e plaats. En de competitie dat ik me sluiten af. Heb ik een aantal wedstrijden voor me 10 of 12 of 18 wedstrijden. Maar dat is precies mooi. Maar dat ik sluit de competitie toch af op de 4e plaats. En je alleen een bakker. Nee, ik win alle prijzen. Sabe de voor winnen en je voetbaljaar samen. Dat want ik me win aan nationaal kampioen. Me win een bekercompetitie. Me win een Presidents Cup. Dus een Alassani. Oké, dus wan jali pe ipo Inter voor achtste gwa vierde. En dan wan jali iteke Alassane bede voor tekja sana. En tijdens de corona op 11 wedstrijden of 12 wedstrijden. Voor die corona. Dan heb je 12 wedstrijden en we werden op de eerste plaats bakken. Zonder belasting wedstrijd. Oké. Corona kon stop Alassani. Even omloeking zo. Want hier jali voetbal. Of kotaki minder dan een jaar. Of een jaar, zoiets. Want maart san pasa, maart 2020, corona was aan. En vanaf een periode na contactsport no bede. Amuya zo, uye bakataki contactsport mag doen. Va Inter Mongotapo op pakking aan. En hoe de bezig kaba, omdat die tamu, we go per Curaçao, konkakaf. En we train 2 weken strak kaba. Dus hoe de bezig aan voorbereiding. En wat de corona betreft, natuurlijk, we nemen de maatregelen in ak, Alassani. Sabi, ons met de man, de Susan dati. A trainen zijn voor passant soms. Dus maar voorbereiding voor hoe de strak bezig kan gaan. Abede wang, Hij nog een weekje weer trainen voor Lisi. Go met je konkakaf. Oké, volgens jij in een wiki dat die de genoeg voor pata a systeem aanbakken? Ja, ade genoeg, omdat die ade afhankelijk voor ontanga je train en onsafi. Je train de man, dus dat die je ke trainer die de deskundig tapa gebied dat die, en je moet sabi van voegen om aan je. Ja, beluku taki wan je ali de boya peebal, de yo go suku voor ala sa direct brrr. No, yo meke blessure ook, de boya kisi manki. Dus dat saaf in boeien op en langzamerhand je ook naar een spel. Abe moeilijk voor kiezen den boy bakatapa niveau sa dem de. Tapa niveau bijna ja maar vergelijken nu omdat je bigi pete. Dat is sowieso ook moeilijk voor kies de maar tapa niveau dat die. Maar voor me de maar speel klaar dat die ook kiesie kan ook ruimte ja. Oké. Nata se voor looking to Inter Mongotapo na de top team aini sanang. Efu sanamu aba gono tapa prof niveau. Inter ready kaba. Ja, Inter Mongotapo ready. Natuurlijk afhankelijk voor zo te eisen. Enkele kasan dat die de bezig kan gaan. En Inter Mongotapo bij de club die beschrijft in kaba. Maar de man abe korante helemaal mo. Maar onu nou de club sang ebari om a prof. Uiteindelijk een musu. Oké, if we go tapa prof niveau. A team amuton wan score of zo, taki de boy de frequent na pede na idutasan. Ja, maar dat is na a club kaba. A club bijna na school na bedrijf. Isabi am to een bedrijf en a woko ego. Ja. Dus als ik bij doe normaal woko een bedrijf. Als je go doe woko manchanga bakana en je hebt police heeft je bepaalde regels. Ja periode de je in kampu na hidim je in kampu. En dat zo standaard. Maar sana de ready voor go tapa niveau de. In feite en luku en een studie die mi go meke helemaal, maar voor luku en global zo, dat we taki even Guyana bi IT prof clubs kabar. Even trainen dat abi isabi dus da amu de mogelijk taki man. Want zo am do me yang voetbal maar want FIFA heeft je eisen.
Oké, dus omgot op profniveau. Oké. Aan de andere kant, onting SVB, zijn de ju ik den club dat je jo start bakanga competitie. De man dat je 1 mei bekend juni dat de man start aan competitie. Oké, dus aan de hand van a corona i wakakotaki. Voor alles aan je ontwikkelen ze even goed door. Oké, dus genoeg tijd voor kan trainen aan den boy kotaki. Ja, zolang hij eigenlijk gewoon trainer een voorbereiding periode na 6 tot 8 weken wat van nodig. En voor nog met die mei, je kaba, dan is er genoeg tijd, ja. Oké, maar we doen oefen duel. Oefen wedstrijden. Ja. En ja, maar wat begint omdat je nou een team naar train, echt dit. Isabi, wat bij oefen wedstrijden van doen. Dat we maar we doen onderling omdat in trabi genoeg spelers. Dat we train, ATK B, Isabi, en OCV. Oké. Intermongo tapu altijd na een team sabe yefing. Kan de min begin no want dat boy voor mij binegi ali en maar ita kan wani pay bal. Fata panga apiside. Intermongo tapu abi jeugdspelers. Ja, Intermongo tapu een platform. Hij putten en de talenten en dat in a Mongo. Dat in a per status van club de CV na Mongo toch. En dat bij het creole daar van jeugdspelers. En zolang we talent begeleiden door niveau, daar sowieso de man naar Intermongo tapu na bigi club en dat de man sluit de aan. Oké, dus a boy voor mij Paramaribo aan man sluiten aan. En voorlopig Paramaribo ja unabi tapa leeftijd dat hij. Maar daar er zijn genoeg clubs abi jeugdja, daar mijn lijn even op papier op een bepaald niveau. Dat ja, maar sluit aan. Oké. Ik heb voetballer van je Luku go op in de komende tijden. Vooral terwijl Luku de periode p WAP en no ayuwe do fu p. Fa je Luku fu pakadraad aan nape. Ja, en natuurlijk, type een competitie, een competitie de kaba, dat je kiest een rustperiode. Dat je een rustperiode, dan maak je off-seasons. Daarna je bijspelen, als je zeker je zo voor bijgata competitie. En in feite, dat periode, ja, de meeste club te kijken voor dat je een bereid voor, want dat begin ook al begin bakken. Is dat natuurlijk en Theo begin, jou hala sem niveau ete direct, maar naarmate je doet niet dat ook een mobete. Na competitie die BP fikaf pasinho godo e fa wan nyuan SPB begin. Awan nyuan jo begin, awan nyuan. Dus awan die fikaf pasina igodo. Ja, en dat is igodo, maar belangrijk, hij gooi je geschiedenis taki, ube corona ke kampioen petu, en ube de ongeslagen in de 12 wedstrijden. Oké, dus ato kampioen niet ik. We dan even kunnen dat zo. Meneer Yuku de Ami Aina Studio en we takip ching Baltori want tamau sabitaki sana ngepe maar voor shugo abatap na sana a gebied voor sana jope tama mianga maitaki even over Intermongo tapu. Intermongo tapu teke kampioen wa x aantal lazy kaba en dat die usabi eke epsana borgo efum taking yuku Intermongo tapu na so samafu akonde de pia ini no. Nee, Intermongo tapu degi ala sama. Zolang hij sape bali abi boen kwaliteit man want dat kwaliteit spelers weet ik natuurlijk een team hebben huisregels, hebben cultuur. Dus zolang hij man go mee aan de sandati, dan iemand pe, dan Intermongo tapu de opa gialas ma. Oké. Olanga contract via Intermongo tapu. En nou een levenslange contract. Ik heb Yuku, maar ik heb trainer en in ABU. Zolang het resultaat slecht, dan moet je trainer. Maar ik blijf verbonden aan Intermongo tapu misschien niet want dat hoedanigheid. Dat je kan de een bestuurslid of een sani want mijn Intermongo tapu na kaba. Maar ik heb trainer dat hij anytime zolang je wint, de bouw poei. Oké. IWP Inter anything? CBRI.
7 jaar pegi Inter. Inter mo tapu ya. Oké. Omeng sa de hoogtepunten die scorat en die bij de voetballer aan Inter. Anga Inter mo tapu altijd toe je top 4 maar wabe teke kampioen aten voor mij. Omdat die furusan be kombe sang ube abi weinig bemoeienis ik organisatie aan ASVB. Isabi. Zelfs if een arbiter bo een PV imu hori ka nga san dat is het arbiter bo me peya. Afas van de mais que a competitie leis im go bumu yang im go na lote ma Inter mo tapa be bumu yang de sande wa te de kay go pe bal. Daw be go pe bal so le ju como to con kakaf tata ma un pe. Pero ele a war res fa do be na wa wiki sa de so sande. Wa do na be mu la fu be te ke kampioen. Maar later die enkele ko bi te ke kampioen vanaf een voorzitter voor Guayna Assembly. Ja, vanaf een periode. Vanaf Guayna keren je wie te kampioen. Oké, vanaf een voorzitter Guayna Assembly je begint politiek. Je begint te kampioen, maar san chaya kengi dus ja be jij politiek wa be te ke ma jago te ke. Bizevia sabi ma kengi mo furu na de man gomo bumui anga fodip janya voetbal. Dat nou een ding belangrijk sani. De mag voor dit ding aini. De mag go bomu yang SVB bestuur, sai passa en de mag feti fute ke kampioen de ko begrijp tak ya kampioen fute ke na sope bal tapa veld isabi. Ta sanye de bay en de mag ko abia insect tap dati en atiari baka an tial de mag te kra tinisi. Tin lazy. O me yalu te ken baka makanda? Neji ne de mag stop wan yali ne dim gonem te ken bak. Dus 9 jali baka ma fifi baka makanda de bete ken fo ne de be misi wang ne de te ken fifi ne de misi wang baka ne migo. Oké, en dat je haalde fifi baka? We au gi succes we go ise sabita kimi ala samie don gi numero 1. Oké. Intussen te ken tu kampioen ka. Maar we voeden de man nou erkennen. Echt, oké. Mooi. Nog steeds kinta kinanga bala ver anga Mr. Yuku Aina studio. En we gaan lang ite. Meneer Yuku, Inter mungo tapu mupe CONCACAF. Ik geef aan om een wedstrijden omgope. En mooie winnie, mooie pelanga. Dus en even die wil go bigi pe toe. Isabi da bakadati da Afrika ite fo futega kampioen totaal CBP. 60p ongeveer. Totaal 60p. Ja. Oké, dus even wie niet de eerste toe godo. De ya ba gwa ni wata pool baka. Oké, maar even je lasi wano. Te lasi ya ba na so de pool wenar se ya ba fifi pool de. Oké. Te lasi ya ba ye fire. De in kwasa na baka. Dus aladen to pool wini. Winnie. Aladen to pay wini fuka aba pool. Ja. Apena winnie. Oké, dus totaal CBP, dus 60 CBP ongeveer futega kampioen. Futeka kampioen. Oké, en we go gang? Natuurlijk. Thailicia semi kampioen obeteke. We la laatste one. Oké, dus interno do CONCACAF kampioen ete. Nee, CONCACAF kampioen wat ik ete. Oké. Ik ben trainer, oud voetballer ook toe. Om een team voor aan te CONCACAF ka. En misa voet transfer hoor. Beteke CONCACAF. CONCACAF kampioen. Die lezen. Oké, en Inter go voor score dat hij nou doet. Natuurlijk. Oké. Robin Hood teke wel Caribische kampioen. Voor zover ik weet. Dat team teke Caribisch. Maar CONCACAF kampioen nou wat dat niet. En Inter go jeng. Oké. Otanga oude gi Inter voor moet ik kampioen ja zo. Na piki Otanga. En op piki Otanga. Omdat nee we fetigi no no. Omdat we teke kampioen tilesi dat ont ik tindesi go pe CONCACAF kaba. Isabi. Dat ont ik tindesi go pe CONCACAF ba. En na so na of de tindesi atekete. Dat ont ik maar tanga toernooi. Dat je bekende profspeler sefi. Isabi. Maar ade mogelijk wel. Oké. Gezien we go het tapa niveau voor prof, want terwijl Luku sana nabi no een profteam ete en terwijl Luku voor go pe CONCACAF meestal aan zo profteam we pe. Wees je verschil nape? Ja, maar zijn je go look toe. Dus mo atu no e further, mo e stake mi kan mo ta mo. En hij ja verschil ai. Maar ondanks dat hij we binnen de man bij
dat in Abung. Oké, dus we houden weerstand aan de En dat prof. is maar keihard. Oké. Mooi. John zei dat je intermungo tapugo abimo bemoeienis nanga a bestuur voor SWB en nanga a loting en nanga arbiters. Noem maar op een ala de piki san napi. Afgelopen zaterdag SWB bestuurverkiezing BD. Ik club VB Luku opgona verkiezing napi. We abi graag, omdat je kon bij elkaar een team. Dat je met gewoon studie, je de mogelijkheden die je niet de man die moet kiezen. Dat was je voor ube kiezen ja tase. Maar als je voor je ube kiezen dat alla ja verkiezing. Oké. Zei je met jou bij wanneer want change? Natuurlijk heb je idee toe, ik zeg met je toch nu een mooi insect de en niet een bestuur voor ons. O voorzitter nee na vice-president van Conde. Isabi no ama de voorzitter van Intermungo Tapumo. Maar oprichter van club nee na vice-president. Dat wat aqui. O hebben capaciteit voor kan je sangomo fawe. Uno een politieke partij die de aangesloten en oké Intermungo Tapana een politieke partij. Maar een voorzitter hebben een politieke partij. Isabi na de man en sport. Dus sowieso ube wani potita insecta in ya. Mooi ke sa de mai du kaba. Isabi toch dus dat dat. Altijd je wango verandering. Oké, even lukken, want ik me even wijzen. Ding stemmen zang ik bracht uit, zang ik kom uit naar SVB. En naar ding teams, ding club is stem. Of naar ding verschillende voetbalbonden. De bonden aan de clubs zijn aangesloten in je top. En ASVB. Maar de clubs maar bisa niet rechtspersoon. Via rechtspersoon in een man doe mee na stemmen. Plus in jij niet top sectie. Dus heb je eerste divisie of eredivisie. Oké, en Interja eredivisie. Ja, Interja eerste divisie. Je hebt eerste divisie en tweede divisie. Oké, is dat na eerste en tweede divisie? Eerste divisie naar hoofdklasse, absolute topvoet aan. Tweede divisie naar eerste klasse. Oké. Wat klasse niet onder. Dus na een kengi want de hoofdklasse naar eerste klasse ook besabi. Ja, maar nu aan naar eerste divisie naar tweede divisie. Oké, en daarna heb je de team je ja ding. Bondera district bonden, maar dat je mag doen mee. Dat je mag doen. De clubs. De clubs die ja ding JP gewoon aan de bonden voor ja eerste klasse mag doen mee. Oké. Dus kotaki de piki team JP ja kom je taki piki team maar de team JP na bijvoorbeeld Hanna's Leus, anga LSO, anga Eddie Blackman Stadion. Helemaal niet. De dat in IP. Nee, dat in doe mee. Na doe mee. Na verkiezen. Na bond voor de doe mee. Dus dat hij dan een bond voor Hanna's Leus, ja, toch. LSO, Eddie Blackman. Oké, anga de rest moet na. Broko Pondo Albinala de mape, de rest moet de clubs. Ja, direct persoon. Oké. Dus. En nou aan jong bestuur bestaat uit een huidige bestuur na CV die bij de Kaba. Ja. Nee, Gwanga Langa. Ik club zo toe invloed hoe abi tap na winnie voor na huidige bestuur ja zo voor kan putten hoe ken je Joanishi? Natuurlijk, en je kan trek naar bel, zolang als een neigonbogi. Omdat je nou wat toe aangeeft de club aan je sanang. Isabi, ik ken nu bijna om de mobile club, ik weet dat je intermo tapu. Dus die invloed op de altijd. Want altijd je gaat trekken naar bel, dat zoals aan die want je moet bete. Maar natuurlijk, te safe bent, dat heb je ook gewoon snel. Oké, dus hoe ben je eerder, want daar bestuur dat huidige? Ja. Oké. Den hij doet niet doen na fasi? Nou, dat je dat hij doet na fasi, maar alle keer dat je kraba, ik altijd jongens die want daar verandering, jongens die hebben meer bemoeienis en wat bij ambitie toe toch? Je bent ambitieus dat want je want go mooi aan een bepaalde sani, dat je bent even mogelijkheid dat je stem, alle keer wat de stem met politieke partijen dat toch, dat alles samen sabi je kiesagi.
Ai, maar mijn partij de masoli ja tawa di de do ansani matokude da itakiabu. Okay. No. If me ben bung ibiabit a bestuur voor Shangur, no? Ja, tegenover Krishna dat. Anga Krishna dat. En Krishna dat ko wini. Winnie Baka. Baka. Oké. Mooi. We go lekkertjes verder nog steeds Kintaki. Anga a master yuku pe amang we taki pikin so. Wan mi de zeker om mesama wani ye mi abago na pisi fu a wedstrijd fu tama. Maar was je go na pisi na pe. Master yuku no. Fai go nanga NJ. Kom je dat NJ promotion? Kom je begin eerst aan een Maron Copa. Want Maron Copa, nou een Copa pe UBJ fing. Zeker, misabi Maron Copa sinds, hou me ten goede, amude 2009 of 2010, ergens daar. 11, ja. Committee 2011. 11 periode. Ja. Ito, hou me ten goede, je. Miabi fu denki baka. 2011 hoe begin. 2011, no? Ja. Ja. Dus de jude ukosabi Maron Copa pe ubeshi omeng talent vooral voor buskonde piking sanko pasa anga Maron Copa. En voor Chakoro dat we horen Maron Copa. Dat horen we voorhand. De finale we molen niet chuko kai ni corona. Dus zolang alles aan normaliseer baka, wat voor sport doe de? Dat Maron Copa igodo. Dus Maron Copa igodo normaal. Normal igodo. Zolang ayude al lepitake you kan do sport alles aan vrij baka, Maron Copa de. Sana idee baka Maron Copa. So mooi zo. Dan we boeken belezi voor aan Nigeriaanse voetballers. Dat je tegen Bagua Nigeria, de top voetballers van de team Ajax, dat je mention de team Europa. Dat je vakantieperiode off-season die met Nigeria. Dat je guade konde, dat je pe konde. En Nigeria dat een grand bigi kou, dat ome so to go to, ome sande pegi dat je Michela de topbal man de was mooi spanton noi. Men dat je idee we bi konde ya tu. Anga balman tu. Dus als somi kona idee dem tak me oli wan Maron Copa. Isabito. Want de boy be bali gama Copa, de season Copa kaba. Dem tak name weer wan yas geng. Dat me oli wan ekte Copa no gi Maron. Alla yali me boy de wan leisi. En afayali de dan akonde di wini. Dan akonde de wo bokro neke na akonde jabi de beste bal ma fayali de. Oké. Chamaron Copa idu omen konde do mee. En u do changa 24. Maar dat die be furu passa. Die ja mensen hebben van die yo moesten de voor laatste pp. Isabi. Dus do we holen op maximaal 16 clubs. En dat we komen uit. 16 konde. Ai, 16 konde. Oké. Na taze tewe taki aba de 16 konde dat we go luku taki bepaalde konde fuko taki 5 konde fu kotikawani do mee amag. Amag, als hij maar schrijft in. Maar hem schrijft in snel. Maar natuurlijk heeft de mak ook boel dat me luku taki yo dat me paatje. Maar via komelde aan. Want de balé afesi toch we promote afesi. Dat is zo'n ding we bijna waarom afvorende van Maron Copa. So schrijf in dat de konde die schrijft in. Kijk door 16 keer tapu. Oké, unai go luku taki uwani kande specifiek tu konde fu kotika tufu njuka tufu bilo tufa luku tufu matawai tufu noem maar op. Nee, omdat die a plannen de taki omo begin toch. Omdat dadelijk ook betrekt de dignitarissen voor de konde bij. Dus dat die na plannen eigenlijk, omdat hij ook begin sponsor naar Ronnie Brunswijk, onze huidige vice-president, voor Maron Copa. En a idee de voor Bremo uit. Dat kan de ook al luku de sande nu. Want de mau boos voor a Copa. Dat jong, mi konde moet de mee, want ergi mi konde voor de mee. Dan kan je alle de kapitein voor de konde nodig de uit. Isabi toch kan de gama toe, en alle respectie. Dus dat, we zijn koefje, dat make de boys dat je die hier, de boy kom bij elkaar, de kon doen sport in plaats van de kon doen wat daar, zijn die de van nodig. En daarom make we hebben poku toe dansje dit bakada dit toe. Isabi toch, ben we make a keuze, bijna la en wat de bij takje la lo.
Okay. If you look at it, want je taki wo gomo bigi. Me look at me faye taki gomo bigi me kisi wan denki. Me actie die zich gelijk. Let je even usabi wabi sigi gama sanang fu buskonde piki. En daarnaast yabi de ta nasi di ekai ondo ta gama. Dan je begin zo kotaki na se fu kotika yabi wan x aantal dorp. Wan competitie kan de bijvoorbeeld voor kotika bi een competitie voor de konde voor kotika. Yabi wan competitie voor de konde voor bilo, de competitie de konde voor pamaka, opu, saki, ki, matawai, noem maar op. En dan tja competitie na pekong. A winnaar uit de boot na pe voor den konde de. Ik kwai nyamaron kopa. Oh, mooi idee, Jimmy. Maar we rekenen een kalender voor SVB toe. Dat is een periode die ik kies voor Dwasani. Wat ik ook gepaard aan money toe. Wat bij sponsor dat in naartoe. Maar moet voor de kosten ik onderbij. Ik moet qua seizoen. Alle seizoen dat je weet ik mee. We zijn de vakantieperiode. Maar een mooi idee hoe kan doen. Kan je anyone 2 weken, 3 weken zo. Die ook kan trek uit. Maar om ik studie. Ik doe wat idee. Zodanig taki chadu zodan wan konde komoto aini taki adati of chakonde de komoto da taki minai kom wan simpel voorbeeld ko taki langa oku nee ja voor langa oku nee nee wati dat ook hoor. Hoe weet je niet ding? Oké. We kunnen wati voor meer. Oké. Nee, maar wan simpel voorbeeld ko taki langa oku komoto eke wenar uit de boot voor kotika. En langa ook neem kon vertegenwoordigen kotika na Amaron Kopa. Akande bijvoorbeeld taki langa ook ekenja en taki nee miana fu langa ana langa ook komo ma kotika eko da in plaats fu langa ook wan konda de pikala de topspeler no fu kotika poti. Weet je zo idee. En tama wie weet kan hem trainen na show as om kan luku de spelers toe. Ja, mooi idee maar we meke ook of ding. Dan het lijkt makkelijk gezegd. Isabi maar voor overtuigd de sama voor jij de kwa fotocopie me ape voor pe me ape alle sande de kosten. Hoeft niet speciaal Paramaribo maar kan de ai niet den gebied de pe me a competitie de. Dan moet ik go. Isabi toch. Dus na studio meke fin. Meke bo studio fin maar zij het aquí no de onmogelijk. Oké, mooi. Vat aan pa NJ promotion. Na se fie voor het aquí voor maar een kopa we na NJ promotion bij orgaan maar een kopa. NJ promotion een rootboy aleke boy fating maar een kopa Alexander is zo langa en alasan normaliseren baka de aanbaka. Ja, veelzijdig maar joh. Je hebt voetbal, je orga, je hebt poko. Ja, een leider. Ja, een leider. Ja, geboren leider. Oké, mooi. Rootboy aleke alasan je go moyangi. Aigo aga rootboy aleke. Alleen den optreden doen no mo furu. Ik de was ook kibi fasi. Dat bijna we wan go van ik oppositie toe. Na fa ben positie, maar meer ke edeman. Isabi, maar bi ta functie toe, pesa mai luko opteken you. Dat we go teken rekel fulanti. Isabi, maar je hoeft no aan voor na je na kepu. Oké, mooi. Ik heb voetballer. We abago na pesi voor Nacho. Eside usabi taki of uye taki ding profvoetballers voor Sanang. Ding dosa nang kaba en ado die de dosa nang ding kon helemaal want je heel wat dingen taki omeng spelers no biomang fugo pegi sanang aini Amerika en alla de sanape wan kengi of wan dai kwaini. Denk spelers die kon, heeft me abiambong am de in totaal 17 profspelers. Na nationaal elftal voor Abi. Nono de aan 13 lokale spelers. En heeft me abiambong houden ten goede toe voor de spelers. Moet de sana boy die gope a buitenland. Awan voor den die me holi altijd bonaide na Dimitri Apai. Ama pena sana man en ama sana momenteel en ama na pena voor W connection na Trinidad.
Yabi ete wang Defense ook Convalius, amape ook to epe na Turkije, no? Ja. Amape pia Turkije en Veel vleter. Veel vleter. ja, de mape ook to pia buitenland en de mape na geboren getogen Surinamers mimtaki. Uit de prof spelers de mape na diaspora man letje ke fawetaki en te wetaki aba diaspora dan aigo aba spelers die empa even oma even opa na sanang ameke en na kwekja sanang wan pistin voor shagwa buitenland gotang. Sanang doe een trade of doe een oproep naar de spelers snappen en uit reactie voor om en voeding je ziet dat de cobriti toch voor mukong uit die sanang je tama itaki ja de man breedte maar tramana alleen voetjan en tak de pegi een nationaal team want in het buitenland de man normaal play gi bijvoorbeeld Engeland, Nederland en dat de man breedte al lang attack dem dwengi sernang. Ja, en we deden samen naar Yuku. Meneer Yuku, ten eerste instantie, de prof do Sanang, ik trainer, Ibreti Fapiside. En ja, Ibreti, omdat nou een stukje ontwikkeling. En bijna een show. Nou een stukje ontwikkeling in je show. En dat show voor nu is dat een van mijn taking, een organisatie, a gotap wanta niveau. Isabi, a gotap wanta niveau. En op breedte, dat je spelers tap wanta standaard, de man de mogelijkheid de takje de compagnie. Dat is ook breedte, ja, is jij. Oké, so to boost je check de man kan je na show team fu. Natuurlijk, en ik zeg met dat je de mappe tap een mooi niveau, een mooie competitie, en tap op prof niveau, en natuurlijk de man op moesu de een extra versterking in de nationale selectie. Oké. Mooi, de man o de een mooi boost in de nationale selectie, let je ke faitaki en yabita sa maitaki ya ma na de sana boy wang chai sana go so fawe side de mo mix en plotseling ja geleid dat toe maar in luku international as wada sande overal fa de maike Messi ne na voetballer die gonta pusabi ana itanar kenti ya matia yudo na atkenti ya go pegi ya bi ala de brasho speler na show brasho bayna na speler na ipia ni brasho isabi dus dan efusa na bia kans no fu tike fientu dat je mogelijkheid dat je de diaspora speler ja na gisana de man peda mia si probleem nee maar we gaan begin maar kana maar de dat in a continuïteit hoe verder isabi toch nu dat je wat pe futama isabi heel positief maar a trainer teken een contract voor 2 jaar bijvoorbeeld. Da bakat 2 jaar koutaki a samenwerking boko omdat die een trainer no de voor eeuwig verbonden aan een team of een konde. Isabi toch de afhankelijk van resultaat meestal positief of negatief. Positief meestal dat je kan je reactie maar bigi aanbieding. Dat is zo standaard. Dat je ook bakat 2 jaar dat die a trainer taki me stap op. Wij ook maar gaan hoe verder na organisatie voel. Want dan koutaki uno een amateur status. Dan mi yuku ja bijvoorbeeld, if je continueert a diaspora voetballer, de profvoetballer, dan mi usana trainer, kom je kan je usana trainer, de speler die de bereid voor accepteren leiden voor uno. Een trainer die nooit die luku gwen yakuku voor een profteam. Isabi. Da Joani begeleid een profspeler. Sa SVB of sa odwang apiside. De jeugdspelers voor de jeugdvoetballers, de pikje voor mij. Die aussi de kans ete. Want toch tem do big petem bigi mi pegi enter mo tapum pegi transvalia tem bigi.
Minabi minha pegi nasho, on nasho na fu mi nasho fu diaspora, pro voetballer. Dat is ook de motivatie voor jou abete. Dus na periode de biki denki erover. Efu, wa mu kenki de status voor unu. Im kenki status voor de trainer. Im kenki status voor de voetballers. Im kenki status voor bon. Alles aan moet professionaliseren. Zelfs je kent journalist die actie met de vraag, moet actie professionele vragen. Zo valke organisatie moet biki baka periode lati. En dape me abi kop pengi. Maar ik sta helemaal positief tegenover. Van de academie ben ik hier, zie Joseph zo'n wepe bal dat de boya zo licht. Ik heb de olie forma voor intermo wat tapu. Als we de olie met toe, dan ben je niet balanga de man. Je bent niet balanga de man. Ja toch. Oké. Ja, en Choluku, ik trainer, sang naar je verwachting, Jape Futama? Sowieso wins. Maar het wordt geen makkelijke wedstrijd. Het kan wel easy walk over houden. Het kan, maar ik heb ze verwacht een biggie voor de diaspora spelen, de profvoetballers. Ook in zo. Die teken. Enthousiasme biggie hier sana enthousiast. We hebben een team, we konden die nooit winnen sana. Maar konden de zeven sabi dat je winnen sana hite, anga de amateur. Dat nou, we kan de prof sana. Dus dat wat ik zeg, je komt borbori. Is a bit ook. En if one team tap, we geen goal. Da, hij is koppa bal go afesi voor de. Maar pina la iwa, ikaba. Dus we moeten op zo goed zijn, omdat die uno na wayu langa na mo 30 de. Voor de rest na no automatisme ite, na tapa individuele kwaliteit voor de spelers. En dat je kan passen. Oké. Laatste boodschap naar de mensen toe, vooral de voetballers, te weten dat je bij heeft, maar ik het. Ja, voetbal met het publiek, als je kan met je tampu baka aan nashofu, isabi na wasana sani na national sani, ja bisa madi ade tevreden taki de profvoetballers ko je piu. Maar na unumu met je huiswerk taki udo tapa profniveau toe. Omdat hij even do profniveau, dat we maar zien do luku de piki voor TV, ik heb voor de luku Messi en Ronaldo. Dus dat make de prof kwau, make afanye como kosu biau. Isabi, make you tapu positief, tapu ke wa man baka na show en make you kaide gona overwinning. Samu taki wotaki usu samu seka baka, da useka later baka, maar make you bigi luini du futama. Adati wanta kanga la sama ye bumu yanga sport. Trouwens langa ya sana man in bumu yanga pe futama. Oké. Fu san idee te fu taki en fu vraag de sang actie. Maar ayu chateau im guapesi ook toe. Dus me abi voor ronding, want je taki aba professionele vragen en andere dingen en sowieso te weten dat je aba een nacho zij go op een profniveau dan weet dat je ook aba de jongen van voor zij begin lukugo ay nacho dat want dat je a prof mo begin vanaf de jeugdspelers comité ding hoofdklasse spelers of eerste klasse spelers eerste divisie spelers kota king zo. Meneer Yuku, gaan tangi komt naar de studio. Choka je baka, hoe hoop je de bereid voor kom bakawi? Ja, altijd je de bereid voor kon associëren. Op dat beloop voor we waka. Is een sport, alles aan de informatie voor duidelijk. En zolang ook kan je me dan ready. Oké, thank you, Mr. Yugo. Dan tangi via ala de samaje alikito. Oké. Mooi. Zo je dat voor meneer Yuku en tide ook toe mi betaki na meneer Sunder en na vakbondleider. Thank you. En ik zeg vigi een mening aba a pisitoli futama te aigo aba a voetbal gebeuren. Natum si lang, maar heel kort kogo je sa meneer Sunder taki. Altijd ben de transfer. Altijd abende. Abende ai. Dus Of ade. buitenland? Buitenland eigenlijk mijn favoriet. In een favoriet? No. Ja, no Barcelona. No, me concentreer misreef op zijn team. Oké, mooi. Suriname opleiding woensdag tegen Cayman-eiland. En Suriname kies profvoetballers ook erbij. En ik vond dat denk zo, als vakbondleider en ook als mannen die van voetballen houden. Van je lukken nou dat profvoetballers volgden bij naar een nacho?
Ik denk dat we Boesani na want na Sranaman toch? Sranaman tapa hegron tapu lina Sranaman. En mi breedte tak de man dat nu consi tak den kayep den kondre. Isabi na wan kwalijk Boesani. Amus dit op alle gebied. Tap a gebied voor sport, voetballen, sport, wetenschap. Maar ook de man op money, zat de in het buitenland. De man kon investeren in een country ook. Dus dat nou een boel zijn. Oké, Tamara Sranang en Play, sana je verwachting, en voor het publiek, we gaan Ibogo. Ja, natuurlijk, Ibogo. Oké, sana je verwachting van Play, Tamara? Mijn verwachting is dat ik naar rust, we op een achterstand, 0-1, maar we winnen Play 3-1. 3-1 in de tweede helft voor Wina Play. Meneer Sunder, dat je in de tweede helft Sernang o Wina Play. Is sana je verwachting? Sayeshi eke kan de ascore voor Tama. Ala de wape ook toe o anisabi. Lugu, utaki so mooi nanga meneer Yuku amana trainer voor Inter Mungo Tapu. En ook toe amang edu een en ander ete. Iya dati te eigo aba ding spelers voor Sanang die ikwa Sanang voor Peggy Sanang en obeye geruchten bij de ronde taki Sanang de diaspora spelers of de profspelers die we kon nobioman reizen voor go naar Amerika voor go pe a wedstrijd tegen Aruba no hoe moet het goed ja aan de Aruba. En ook een begrijp intussen het taki ala de pisitolina pe seka kaba en ala de pisitolina pe seka kaba waardoor alla ding 30 spelers of alla den spelers sang de Ainina Nacho of die de uitgekozen die Nasana Nationaal 11 team ego mee in Amerika fugope na wedstrijd ja zo. Dus dati dan isabi dati want ja, dus SVB doet alles aan isabe man doe en de spelers kiezen dispensatie. Voor toch voor kan go naar Amerika voor go een wedstrijd ja zo tegen Aruba. En dat moest de 27 maart in Amerika. En nou, kotaki aba tama, den spelers voor Kaimang eiland do kaba aini Sanang, den do is de ook toe. Samen nanga ding ta spelers voor Sanang die bem kondo ete. En u begrijpt de man veel komen voor Nederland. Gwa wanneer dit eiland al meteen goed de Curaçao. En Curaçao na 2 uur wachten dat de man veel kondo asana. Die jongens zijn uitgeput, Mimtaki. De man King Willy even. De man rust uit kaba. Want de man abi is zo'n uur tot 2 uur voor na een trainingssessie. En daarna moeten ze weer gaan uitrusten. En Bakadati. En daarna Tama. Tama, een wedstrijd in het Asset Stadion. Mijn piki wel taki publiek. No mag de erbij. En alleen aan media ode. Het nala mediahuizen ode erbij. Een wedstrijd ode live te volgen op televisie. Mijn piki dat die auto. En na go abitanga yesitaki yogwa koponame straat fugo. Jape meke moiti angala bali anga drukte fumugwainise. Ko olien pikin so professioneel. Olia les pekin anga lobigi se evitaki nei. Imgi yesi nasang galanti taki anawang taki fu sanang. Mana wansan fu wereldwijd. Die komoto fu FIFA. Alla de wedstrijden JP nono na zonder publiek.
Even lukken ook toe de waan vanuit buitenland naar zonder publiek de MIP. Dat want ik samen de Aina Stadion. Dus AP heeft tama na zonder publiek. Na TV, je ziet de lukken. Even naar de noem maar op. De hotspot. De bar terras. Samen je de maitaki de mausentape of Josoyape ook toe om dit te zien. Heeft na AP jogo lukken. Het beste, mibiotaki sidwa zo dat lukken ipe. Want miauw zo miauw sidon. Lukken wedstrijd voor Tama. En bij een picking die voor mij. Even stroop miauw meke mi no sawi. Maar sowieso, als we zien dan lukken Tama. Dus dat die nog maar missie. Dus mijn hoop is even zien dat zo lukken na wedstrijd voor Tama woensdag. Mooi. Intussen precies 5 minuten na 2 uur nog steeds zijn Nyaki in Taki na bala ver. En ben piki tidewe go changa 2:30. Dus vanwege omstandigheden wat malen door die. Maar mi be abi eerder aynya day ook toe een gesprek na massa Armand Sunder. En na bondsvoorzitter voor PWO. En ook toen ik heb ding lid voor Rafaksuur. Dan de potching ik heb man die moet taki tegen a Jugu die de Aini CLO. Aini CLO kan taki apati Aini die no. En terwijl taki die dan yabi CLO op zich. Yabi CLO collectief. Dan yabi na platform die komt na CLO. Masa Armand Sunder te yutaki engnai voor gesprek ete nangana a platform of na platform no de aan de beurt ay voor gesprekken nanga CLO collectief. Heel binnenkort een verkiezing moet komen naar CLO en alles aan moest waka smooth af. Miocha ego teke na gesprek die mi be abi tide nanga masa Armand Sunder voor CLO. Taki meneer Hoogaard ben de eigenlijk een oriënterend taki. Want sabi zijn de mitak nanga Hoogaard. En ook zijn de motak nanga collectief. A reden de tak eigenlijk de Brokomang en Lantimang. Een biggie deel voor een biggie probleem. Want we allemaal sabi dat inflatie, dat na de prijs in de winkel, de man dat ik golek maar raket. En we komt op een conclusie in Rafaksuur, dat de massa verdient minder dan 3000 SRD en dat naar Furusma naar ongeveer 65% voor de leden voor CLO. Dat is maar dat een biggie probleem. Dat is maar niet kon uit. En want rasan de tak ajuku in een vakbeweging, ano bung die een vakbeweging, ano bin die de Brokomang en ano bung die CLO ook. En dat maakt uno voor Rafaksuur, uteka initiatief, uteka tori bundipi, uteka initiatief tak wo soort persoon aan en Rafaksuur eigenlijk soort mij aan, like de man voor PWO, voor tak naar de partij die zie en voor proberen voor chapje eenheid in een vakbeweging in een biggie vakcentrale, een biggie vakcentrale voor Sranang. En omdat meneer Hoogaard naar Edeman voor CLO en een collectief naar ongeveer ethisma, daar ook begint taki naar Aberdinsma die zie. Een gesprek of een taki zou bij Abina eerste taki. En is de utak naar CLO collectief en de utak naar meneer Hoogaard Baka. En het doel de
voor, want CLO op verkiezing binnenkort, dat de verkiezing wakker naar een boom vasie en dat een boom vertegenwoordiger voor de Brokomang kon visie. Lek van jou dat CLO op een verkiezing heel binnenkort. Rafactuur op bemoeienis na een verkiezing die No, rafactuur no een bemoeienis en if CLO bo actie rafactuur dat ook kan adviseren, maar ook no een bemoeienis in een verkiezing als aan is na zuiver want tori voor CLO. Lek van rafactuur pot anono in a tori voor CLO na CLO collectief na voor chadentu den toe man san prati kompakanawa. Dat na een bedoeling, maar als aan de soort dat one de man, namelijk meneer Hoogaard, dat aan dat ook beëindigt in voorzitterschap. Want een hoofdbestuur zijn de nu onder leiding van de man Karwan Komakandra en one ding punten op de agenda de dat bestuursverkiezingen. Dus waarschijnlijk CLO ook is een voorzitter. En nu, Luku, vading, Atori Dong, dat ook, ik kan taki, een groep voor misken, een collectief 2, kan praten in een verkiezing, dat qua rust kon in CLO, dat na een doel voor afactuur. Dat CLO collectief kan ik praten ook door na verkiezing. Ja. Met andere woorden, je kan die lijst in een bestuursleden. Bijvoorbeeld. Maar Atori dat omtak bundi PET naar alle de twee partijen. Oké. Ik doe een voorgesprek naar meneer Hoogaard, zowel ook door een collectief. Je vier boel vroeg toedragen. Een moeilijk bagawan gesprek voor tak met vier bovenvrucht. Is afzijnde, de gesprek ben de informatief en ze mij tak oriënteren. Dus je vier. En na eerste gesprek en op zeker toegesprek eten. Oké. Natrasi a jugu onder awang de moro biji bond CLO if on taking so. Ai yeshi lek akancha wantrouw kon onder leden algemeen jaren voor dat vakbond no de moro te vertrouwen. Dat men sabi omdat een vakbond deed en vooral het bestuur voor de bond deed voor vertegenwoordigen de belangen voor de Brokomang. En als een vakbond praat, dan ben je eigenlijk niet nepsa. Je kan tak derde wansa elafu in een geval die zien naar een regering. Omdat een regering ben plan van loonsverhoging. 25% die de Brokomang, maar ten nooit de regering nog sap naga suma mustaki. En terwijl ik kan taki, vader mij taki na veld, tak nes mij de na film. Dus mij de na film. Aan de andere kant, je hebt ook een platform, zou moeten naar CLO, hoe voor gesprek naar dat? No, het eigenlijk opdracht sa Rafactuur Jimmy. Een platform dat die nog bij ontwikkeld is. Wel in een komakandra in naar Rafactuur, meneer Salons, ben de present en actie, want toen zijn die een platform. En maar wie denk je dat meku Lucas aan lekwang raket saap toestappen. Dus de eerste stap naar eenheid in CLO, dat kan kieswang bestuur. Dat kan jugu dat is psa. En vervolgens dat het bestuur dat die ogoluku soort bonden of soort leiders de maar arkona CLO. Politiek even een passie in Toridis. Luku, lek edeman voor PWO mikantaki, unu or politiek gescheiden. Edeman sang op PWO in 1948
Aman ben de wan politicus en bakadati aman op PWO en altijd aan orde en toestand gescheiden. Zou we zien dat politiek is praat in vakbeweging. En if we tak politiek is praat in vakbeweging, dat politiek ook is praat de vroegman. En dat doen we niet. Dus UNO lek PWO en we kan tak Abraham Moederbond ook, et taki politiek na politiek, vakbond san na vakbond sani. En zo wie doen na vakbond san we doen. Dus met een andere woorden, want je met politiek nog op een andere in een kaparatie economie in een vakbeweging. No dat usabi. Wel we zien dat politiek profiteer voor je kan tak apparaties aan de in een vakbeweging. Oké. En natrasie ook toe itak imus voor gesprek eten na CLO, zowel CLO collectief, binnen om een ding je select dat of een presi? Korte termijn. Den toe wiki disi, wel ik moet nog nou ook uit wang komakandra voor avactuur. En we denken dat Johnson moet bel met de Hooghart Bakka voor een tweede gesprek. Natrasie ook toe, tide torilo loconadoro pe meneer Bakker etaki lantiman no ekisamonisa de muskisi. Lek vakbondleider voor PWO. Van jullie op gona pistori daar? Wel, mi leesi atori in Koranti ook. En tak meneer Bakker etaki tak wan berekening mekisa no bendeboom en tak lantimuspeiding lantimang 3 miljard ete. En die merekong ja, daarmee here tak wan trabadichte no, tak meneer Miskene taki tak tori dat no de terecht. Hij kon een wantra berekening. Dus nou was aan zo moest lukken. Nou was aan zo moest lukken. En aan de andere kant, je select alle van nu dat lantimamuskis moro verhoging. Natuurlijk, lantimamuskis moro verhoging, want net Fausabi Kotaki mitakasan dat ik ba 65% voor de lantimang. Nou, pisting dat de notice verhoging en nou, een regeringsregie ben kon een voorstel voor verhoog aan salaris voor de ambtenaren, omdat de inflatie voor een jaar is ben de morele 60%. Dus een compensatie voor 25%. De redelijk eigenlijk een compensatie bemoest de 60%. Maar usabi tak voor pompu 60% money in de economie afunu, dat o swaki a situatie voor a munt voor Suriname moro. Dus, maar als anders zo, dat de brokomang aba money van nodig. En je kan tegen dat 95% voor ammonie. Dat na stimulering voor het bedrijfsleven. Omdat dat bij ammonie ook gaat. Dus nou ook een injectie voor de economie van Suriname. Oké. We hebben de economie van Suriname. En if money pompen komen, dan kan zorgen die devaluatie. Lijkt van je dat je minder waarde die Suriname money. Nou, een valutawet de baka tafra. Je dat kan je komen in een stabiliteit voor een munteenheid? Nou, dat meneer denk ik. Luko wet no stabiliseer wat munt. Wat munt is stabiliseerd door die productie naar export. Het probleem voor Suriname is dat ze voor zijn money, maar ze no api voldoende valuta. Dus euro naar dollar naar yen. En dat je kiest if je exporteert. Dus dat want dat een regering moest faciliteren, morosma, voor produceren en met exporteren. En dan centrale banken kies moro money, dat money voor zijn komoro tranga.
Dus Renamos exporteer more in plaats van een valuta weg. Nou, dat minotaki. Eigenlijk naar beide. Als aan naar en. Ano en of. Dus valuta wet boom, maar wat valuta wet no losa probleem op. Productie lost dat probleem op. En de productie de moest op wetgeving. Want atori moest deze de elkaar transparant. Je moest sabi sa ipsa. En sa i kan doen en sa i no mag doen. Oké, mooi. Hoe je laat voor meneer Sunder. Aan de andere kant kan je wel boskopu de ete sa je abgide rokoman. Aboskopu sawi abigide rokomang tak luku rokomang no a probleem na eenheid. Na ding leider in een vakbeweging een probleem na eenheid. Dus de rokomang ook moest pot druk dat ding edemang voor a vakbeweging dat mek den rokomang kandra in a belang voor de rokomang. En voor mi kan tijd de rokomang ook dat ik denk motiveer ook de leider in een vakbeweging voor zorgen dat een welvaart en een welzijn voor de rokomang die gegarandeerd, want na ik kan taki dat die voeren voor de rokomang eigenlijk naar Guyabating. Dat want taki roko maar amoni nosari, amoni smara. Ik bekend naar mijn taki. CLO, ik kon naar een verkiezing. Wat bestuurverkiezing moest kiezen of moet komen. Maar de huidige voorzitter van CLO, nou doe mee mo. En dat in een manier Hoogaard. En de voorgesprekken in een CLO collectief. En CLO collectief de onderhoudie voor Massa Michael Miskin. En de gesprekken die de voer uit. Na zodanig taki na collectief go baka onder CLO. En na collectief ook toe kan dien mogelijk wan bestuurlijst in ook toe. Isabi. Zodanig taki de lidbonden kan stempoti na bestuur. Otenga verkiezing de minosabi. Dat ino meke bekend ami onteng na bestuurverkiezing de CLO. Maar na een hele tijdje kaba we ja jugu we ja ahar yo trusu fu CLO. Wan kengi mu kong en eva verkiezing mu kong en if na rafaksuur moet je ja orde kong dan rafaksuur mu wo kon in tapu. Maar alleen je aksim se evitaki saija no fosi rafaksuur tosje se evi guaini apisitoli fu CLO nanga CLO collectief. Want isabio langa apisitoli ya so yulo lokaba. If mi bien bung sensa ya li di pasa.
We ja pisitoli fu CLO nanga CLO collectief. O kisi de man fu CLO collectief ja zo want to lazy. Po bij fu kisi meneer Hoogaard in wijken afsteest. Ano wani kwa in je programma. De man fu CLO collectief bij kon wel. En u takyanga ding en leti also ini kin takyu takyanga de ook toe. Pedegi toli ook toe aba saide meke ding anga komoto. Aini na CLO of saide meke de go bondu de CV ini CLO collectief. Leti also ini kin taki. Leti also ala de taki na pe taki. Dus dan je dat die ook toe. En dus ik weet niet, maar een vraag die Jamete na saide meke no fosi rafak pu meneer Sunder voor sendego voor gotaki nanga ding bala. En hij lag uit ook tot taki tide, ataki ook tot bij jij nu een vergadering nanga rafak fosi miange taki. En daarin ook abala no wanna go dieper op in. Alleen na geven aan teki. Amu voor een gesprek eten nanga CLO voorzitter. Meneer Hoogaard. En actie ook dat ik maar vaat tampu. De gesprekken die je voor jou zo je checken. De balau verzoen baga. De balau komt bij mekaar baga. Wani sabi to. Wani sabi. Anga wan sabi evu. Afasifa afak bonte nak panyaso. Die che goso dat che goso. Ik denk leden o abi vertrouw ete aina vakbeweging. Ala de zanjo wani sabi. Enige zan sabi kimi ataki de leden mo abi vertrouw ete alleen alleggende persoon aini na a regering. Want de regering actions heeft yang asama mutaki anga CLO of CLO collectief. En dat we je een platform kon erbij ete of een platform de erbij ete. Dan ga sumayo taki 3 man. Maar ala de 3 tak de fetija semsani. Maar de 3 man ma verstaan de servi. Dan vau kan fetija sevi sanye fu ma fustau sevi. San kengi na sani sote wa ma fustau sevi. Maar we fetija wan sevi sani. Dat kan ik even niet snappen. Hè? Dat die man fustang even ete. Fatoli tampu. Ala una vakbondsman. En vakbond na fu feti fa reti fu an wo komang. Dan atawa ifeneta ki ya na nofosi disi wani opo fu pochen sting fu taki gi wo komang. Sabe do aini ala denta ting. Data wa ifeneta ki ya dan adati nai ondersteuning anga aksi jawani teke dan au angak moto au wajak moto. Wat gebeurt er eigenlijk daarbij die? Is zij gebeurd drapen na bidje osso na gemene landsweg, jong. Zij gebeurt daarbij. 485871, dat is een studio nummer. Ik kan de wang of toesma kan bel. Maar bete voor minuut etje in je kind taki also. En daarna ga ik moeten afsluiten, want de wenk mi kabataki mim lukwa you. En dan ga you mi bi voor rekening ook toe. Nog steeds kind taki nga bala ver. En we doen live tap naar 99.7 FM Full ID Stereo. En ook toe de live tap naar Facebook te volgen. Je kan verlangen ook tot op TV, dat naar kanaal 8.5. Maar een herhaling, dat in het Tama. Maar we staan voor 11 uur maanding. En dat we de landelijk te zien op TV. Dus dat is sabi dat die ook toe. Tire utaki ipchinso en nanga meneer Yuku. Ja, isabien meneer Yuku amana trainer voor Intermungo Tapu. Utaki nga man over Intermungo Tapu en u aksama ook toe. Sana in zich richting na Nacho Alftal fu di mope Tama. Utaki nga man ook toe aba na Maron Kopa gebeuren. Isabi alanga wa ye sani van Maron Kopa. Maar Maron Kopa is loloite abala pikiwi maar door corona meke begodo. Maar baka corona dan dat hij epa gewoon normaal aan godo. Myo utaki ook toe
aan meneer Sunder, utakanging aba na vakbeweging, uyening van de gesprek in Lolo. We denken aan de wiki, wat takanging baga kouye va tampu sa vinden uit a case voor CLO, want nee na a derde persoon die kon na pisi voor CLO. Dus oye sana wini sa vinden na pisi CLO sa seka. Of sa nga de bala taki voor stand de sevi voor kango tap een lijn baka. Zodanig dat het verkiezing voor CLO Bali, Kengi Kong en Sani Seka, sama Jodin lijst en Dine lijst. En mio balo diftide, tama udea zo baka nangawan een jong aflevering voor je eigen kindtaki. En if minode da bala gilde. Daba agili de yaso fu duna kindaki na ngayo. Present, wapisting fu wan yu leti yaso na associé a Femang Media Team speso utu giyu. Me balodi en tetama da de yaso baka nangawang benki nyuwang fu na kindaki. Uteke wan shute de gomo fawe, uholu sefi leti, uchayu sefi na leti fasi de corona maatregelen, uholi ding ete in 8. Wat tantum silanga isabia corona ayuno no ja elufu yu fu monde teke feda en sata sonde na negi yu en letje ke fai sabi SD wansama kolas libi door corona en ook to wansama besmet tin sama bete eside en datina de wandi musabi Holu sefi na leti fasi, coacha yu sefi godo en tetama daude aso baka. Bala fere balodi, tetama nangawan yung aflevering fukin taki. Ya sabi pede lutude, ya sabi pede bakade. Kintaki ang abagi. No. Pede lutude, pede bakade. A Kintaki de Kataki direct yere. Pede lutude, pede bakade. Dat water is toch essentieel? Pede bakade. Pede lutude, pede bakade. Bagi idea so baka anga Kintaki. Ekonemu boko. It's nonsense.